przychodzę do Was dzisiaj z czasownikami. Będzie to lista czasowników z przyimkami. na ich 42, jest ich o wiele więcej, te są najczęściej używane. Mam do tego też przykładowe zdania ułożyłam i będę tylko te zdania czytać, bo jest tego sporo, 40 i 42. Natomiast tą kartkę, co ja tutaj mam, ten materiał, będziecie mogli pobrać sobie na stronie, czyli razem z tłumaczeniem na polski. Ja tutaj będę tylko mm, czytać po holendersku, głównie ze względu na wymowę i nic więcej tutaj nie będę paplać. Mam nadzieję, że się nie rozgadam. Dobra, zaczynam w takim razie. 1. Ik wil jou aanmoedigen tot samenwerking. 2. Ik moet me aanpassen aan de regels. 3. Ik wil me aansluiten bij jullie groep. 4. Ik wil me abonneren op danslessen. 5. Het mag niet afhangen van het weer. 6. Ik wil niet afreageren op jou. 7. Ik ben bang voor spinnen. 8. Ik kan het beloven aan jou. 9. Ik moet beginnen met werken. Ik moet beginnen aan het werk. 10. Ik denk aan vakantie. 11. Ik geniet van lekker bakje koffie. 12. Ik geef aan jou dit geld. 13. Ik geef om jou. 14. Ik hoop op een mooi weer. 15. Ik hou me aan de regels. 16. Ik hou van mijn man. 17. Ik kijk naar buiten. 18. Ik leid aan Alzheimer. 19. Ik luister naar de radio. 20. Ik moet nadenken over mijn beslissing. 21. Ik praat over jou. 22. Ik praat tegen jou. 23. Ik praat met jou. 24. Ik reageer op jouw advertentie. 25. Ik reken op jouw hulp. 26. Ik schreeuw tegen jou. 27. Ik schrik van die spin. 28. Ik twijfel aan deze vraag. Of ik twijfel over deze vraag. 29. Ik moet uitkijken voor de politie. 30. Ik vergelijk dit met dat. 31. Team A verliest van Team B. 32. Ik ben verslaafd aan alcohol. 33. Ik verzoek jou om een antwoord. 34. Ik vraag aan jou. 35. Ik vraag naar de informatie. 36. Ik wil vragen om extra hulp. 37. Ik vrees voor slecht weer. 38. Ik wacht op de bus. 39. Ik werk aan mijn cv. 40. Ik wijs naar jou. 41. Ik zeg iets tegen jou. 42. Ik zorg voor mijn hond. Hut, alle en Alle To były wszystkie zdania i czasowniki, tak jak mówiłam, zamieszczę, zamieszczę to, to wszystko i ćwiczenia na, na stronie, będziecie mogli sobie pobrać i poćwiczyć. W razie pytań śmiało piszcie. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam tym filmikiem. Napiszcie, czy Wam się coś takiego podoba, to będę robić coś takiego częściej zamiast się rozgadywać na nie wiadomo co i odbiegać od tematu. jak tam. Znowu chuj powiedział. Chud, Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Duj!